De oude Sultan. Een boer had een trouwe hond die Sultan heette. En die was oud geworden en had al zijn tanden verloren, zodat hij helemaal niet meer kon bijten. Op een keer stond de boer met zijn vrouw voor de deur van zijn huis en zei: morgen schiet ik die oude Sultan dood. Die heeft geen enkel nut meer. De vrouw had medelijden met de trouwe dier en antwoordde: maar hij heeft ons zoveel jaren gediend en is altijd braaf geweest. Dan kunnen we hem toch wel genadebrood geven? Kom nou, zei die man, je bent niet goed wijs. Hij heeft geen tand meer in zijn bek, geen dief is bang voor hem, hij moet nu weg. Hij heeft ons gediend, maar daar heeft hij ook goed voor het eten gekregen. De arme hond, die niet ver vandaan in het zonnetje lag, had alles gehoord en was verdrietig dat het morgen zijn laatste dag zou zijn. Hij had een goede vriend, dat was de wolf. En 's avonds sloop hij naar hem toe in het bos om te klagen over het lot wat hem te wachten stond. Luister vriend, zei de wolf. Heb goede moed, ik zal je uit de nood helpen. Ik heb iets bedacht. Morgen gaat je baas in alle vroegte met zijn vrouw naar het veld om te hooien. En omdat er dan niemand thuis blijft, nemen ze hun kleine kindje mee. Ze zijn gewend het kind tijdens het werk achter de heg in de schaduw te leggen. Jij moet daarnaast gaan liggen, alsof je er de wacht over wil houden. Dan kom ik uit het bos en roof het kind. En dan moet je ijverig achter me aanrennen, alsof je het kind weer van me wilt afpakken. Ik laat het vallen en jij brengt het terug aan de ouders. Die denken dan dat jij het gered hebt. En zijn dan zo dankbaar dat ze je geen kwaad meer zullen doen. Integendeel, je komt helemaal in de gratie en zullen het aan niets meer laten ontbreken. Dat vond de hond een heel goed idee. En zoals het bedacht was, werd het ook uitgevoerd. De vader schreeuwde toen hij de wolf met zijn kind door het veld zag rennen. Maar toen de oude sultan het terugbracht, was hij blij. Hij aaide hem en zei: jou zal geen haar worden gekrenkt. Jij zult genadebrood eten zolang je leeft. En tegen zijn vrouw zei hij: ga meteen naar huis en kook broodpap voor de oude sultan. Dan hoeft hij niet te kauwen en haal het hoofdkussen uit mijn bed. Dat geef ik hem dan om op te liggen. Vanaf dat moment had de oude sultan het zo goed als hij maar kon wensen. Kort daarna kwam de wolf bij hem op bezoek. En die was zo blij dat alles zo goed was gelukt. Maar vriend, zei hij, nu zul je toch wel een oogje dichtknijpen als ik bij gelegenheid eens een vet schaap bij je baas kom weghalen. Het is tegenwoordig niet makkelijk om het hoofd boven water te houden. Nou, reken daar maar niet op, zei de hond. Ik blijf mijn baas trouw, dat kan ik niet toestaan. De wolf dacht hij dat niet echt had gemeend en kwam 's nachts aangeslopen om het schaap te halen. Maar de boer, aan wie de trouwe sultan het voornemen van de wolf had verklapt, wachtte hem op en gaf hem een flink pak rammel met de dorsvlegel. De wolf moest afdruipen, maar schreeuwde de hond toe: wacht maar, slechte vriend, daar zul je voor boeten. De volgende morgen stuurde de wolf het wilde zwijn om tegen de hond te zeggen dat hij naar het bos moest komen, dan zouden ze de zaak uitvechten. De oude sultan kon geen andere helper vinden dan een kat die maar 3 poten had en toen ze samen op weg gingen liep de arme kat te strompelen en van pijn stak hij tegelijk zijn staart omhoog. De wolf en zijn helper waren al ter plaatse, maar toen ze hun tegenstander zagen aankomen, dachten ze dat hij een sabel bij zich had, want ze zagen de opgeheven staart van de kat daarvoor aan. En omdat het arme dier zo op 3 poten hinkte, dachten ze dat het telkens een steen opraapte om die naar hem te gooien. Toen werden ze allebei bang. Het wilde zwijn kroop weg in de struiken en de wolf sprong een boom in. Toen de hond en de kat aankwamen, waren ze verbaasd dat ze niemand zagen. Maar het wilde zwijn had zich helemaal niet kunnen verstoppen tussen bladeren. Zijn oren staken nog uit. Terwijl de kat zoekend om zich heen keek, bewoog het zwijn zijn oren. De kat, die dacht dat het een muis was, sprong erop af en beet er stevig in. En toen sprong het zwijn met een geweldige schreeuw op, rende weg en riep: daar in de boom, daar in de boom, daar zit de schuldige. De hond en de kat keken naar boven en zagen de wolf. Die schaamde zich zo dat hij bang was geweest en sloot vrede met de hond. En toen kwam er een olifant met een hele grote sluit en die blies dit verhaaltje op donderdagmorgen uit.